Een soort tarien van deze merk met lokale producten in Dokkum deze simmer. Het grote publiek wist het paard naar de tweede streekmerk goed te vinden. Mensen zeggen om maar heen dat, dat al die handel en het grootschalige dat problemen houdt. En dat we op deze manier daar wat aan doen kunnen, dat dan door lokaal te verkopen, dat werkt het heel mooi. De laatste jaren zijn we er bewuster mee. En sinds de corona hebben we het eigenlijk heel bewust gehad, inderdaad. Elite boeren, zuivelproducten hebben we altijd rechtstreeks bij de boer. Dus ja, wij doen dat relatief vaak. Ik denk dat we met elkaar steeds bewuster worden van dat we in onze eigen regio, onze eigen streek, echt hele mooie producten telen. En dat is ook een maatschappelijke opdracht en die hebben wij als Twerk oppakt. Of dat nou huning, molken, vlees, skar of hierappels is, streekproducten worden heel iets populairder onder de consument. Maar hoe komt dat? Speelt de inflatie bij Gelijkzek een rol? Als je weet gewoon dat diesel, maar ook het vliegtuig, dat het duurder en duurder wordt. Dus de producten worden echt duurder daarmee. En als er al verschil in zit, dan komt dat dichterbij. Duidelijk maar wezen dat streekproducten een stuk dwarsemer binnen als bij een grote supermerk, Safine hier. Nou, het scheelt gewoon heel groot. Als het wat van 4 hel is, dat is nou ja, het is net goed voor de natuur natuurlijk. Kijk. Maar het is gewoon, dit is volle mooi. Het komt vanuit de buurt, het haast er wat mee. En lekker eten. Het is een beetje als kind wel een beetje mijn skalf eigenlijk, denk ik. Het enige wat ik me doe is een beetje zout eroverheen en verder niks eigenlijk. Ja, en dan opbakken. Nou ja, je ziet gewoon wel dat vervoer en dat het milieu, de belasting op het milieu dat steeds groter wordt. En dat door lokaal te verbouwen en te verkopen, wordt de druk op het milieu gewoon een stuk minder. En ik zelf denk ook dat het lekkerder is.